Financiën gisteren in het parlement gezegd. Lange tijd was het niet mogelijk voor Riverolang, ofwel bazen van loterijkantoren, nummerkantoren, om bankrekeningen te openen. Dat is nu wel geregeld, aldus Charles Cooper. Hij deed deze aankondiging tijdens een debat over het regeringsprogramma van het kabinet PISAS 3. Hij gaf ook aan dat alle docenten en alle werknemers van overheidsinstanties een lening kunnen krijgen tegen hetzelfde rentepercentage als ambtenaren. Dat is een mooie opsteker voor deze personen, aldus Cooper. Hij zegt dat het een belangrijke prestatie van deze regering is en ook dus dat Riverolang een rekening kunnen openen. Er was een proces waarbij banken hun voorstellen konden indienen. In dit geval reageerden 3 banken en uiteindelijk kwam Banco di Caribe als beste uit de bus. En hij noemt dit een belangrijke fase in de regering PISAS 3, waarbij hervorming, optimalisatie en duurzame groei voor het